En wat is er zo speciaal aan deze bejaardensteun? Dat hier geen brand wordt gestoken en dat er niet hier zo vaak jeugd rondhangt. En gewoon dat het hier lekker rustig is en waar je gewoon alles kan doen wat je wil. Kwetsbare band een veilig plak jaan om rustig bejaardje te kennen. De Boskind de Harkema had een boetenbejaardensterrein speciaal voor deze band openen. Wat vind je nou van dan? Leuk. Ik vind het belangrijk dat kinderen gewoon buiten kunnen spelen. Maakt niet uit hoe. En trots op iets wat ooit begon als een droom. Onze band heeft wel een hulpvraag en die heeft wel een prutte begeleiding nodig bij het boertje. En die heeft ook wel de vestigheid en de veiligheid nodig van dezelfde groep, van dezelfde begeleiders. En als er dan oren band tussen komen, zijn we voor hun wel extra prikkels. En maakt het lastiger om tot spul te komen. Foppe de Haan opende het nieuwe plak voor de band. Het Foppenfonds had mij geholpen om de bejaardensteun mogelijk te maken. Er zijn 400.000 banden in Nederland die nooit boeten boertje. Dus dit is uitzonderlijk, want je kent het wel dankzij deze omgeving, maar wat ze hier maken, dat is helemaal fantastisch. En juist voor deze band, die dus eigenlijk altijd al een beetje een achterstand had en altijd al net echt herkend worden, is het heel goed om samen te boertje. De bejaardensteun moet de band helpen om makkelijker met orenband bejaardje te kennen. Dat is wel waar wij naar daar werken. Dat ze weer onderdeel worden van de maatschappij en dat ze gewoon echt weer meedoen kunnen met de orenband. En daarvoor helpen wij ze. Gaan ze een aantal leer doen en daar helpen wij ze bij. Wat doe je vaak? Te veel. Te veel om te zeggen. Spelen op alle klimtoestellen en met skelters rijden. En nu kan dat gewoon meer.